Het kind van kerst geeft ons licht, warmte en kleuren. Jezus geeft ons leven, levenslicht. Wij danken u, o God. We heten u namens de kerkraad allemaal van harte welkom in deze dienst. Speciaal Webbenus Jacobs. We hopen zo een hele fijne kerstavond te hebben. We zijn hier bij elkaar omdat ons leven veilig is in Gods hand. Hij doet wat Hij beloofd heeft en zorgt voor deze wereld en de mensen erop. Daarom zijn we hier bij elkaar in Zijn naam. God groet jullie allemaal. Hij zegent je door Zijn Zoon, Jezus Christus, en met de aanwezigheid van zijn geest. Amen. Ga maar zitten. Het is kerst. We vieren de geboorte van Jezus. En daar hoort zingen bij. En we zingen daarom nu. Nu zijt welkom.
Laten we bidden. Hemelse Vader, wij danken u voor de geboorte van uw Zoon in deze koude, donkere nacht. Een nacht waarin zoveel aan de hand is. Een nacht waarin de machthebbers tekeer gaan. Ook nu maken we ons zorgen om wat de machthebbers allemaal bedenken en uitbroeden en uitspoken, net als toen. Met keizer Augustus en koning Herodes met hun plannen. En in die nacht werd uw Zoon geboren. Voor ons. Opdat wij zouden weten waar de poort van de hemel is. Uw Zoon is onze poort naar de hemel. Maar wij vinden dat zo moeilijk te geloven. Dat lukt ons niet altijd. En daarom vragen we u, wilt u ons dat vergeven? En wilt u ons dat geloof vanavond in ons hart leggen? Dat wij geloven dat Jezus uw Zoon is, geboren in de nacht als een mens, om ons te helpen u te vinden. Dat wij met hem leren wat vrede is, wat echte vrede is. Leer ons dat. Help ons daarmee. Goede God, leer ons geloven in de geboorte van uw Zoon. Dat bidden wij in zijn naam. Amen. Kerstklokken. Het is kerst. Ik hoor een klokkenspel. De liedjes, ach, je kent ze wel. Heel helder, zoet, word ik begroet. Met vrede op aard en in de mens een welbehagen. Ik denk, daar draait het om. De klokken van het christendom slaan onvermoeibaar jaar na jaar. Voor vrede op aard en in de mensen een welbehagen. Tot het licht wordt ingeluid, dat al het donker buitensluit. Een weerloos kind verschijnt en vindt de vrede op aard en in de mens een welbehagen. Teleurgesteld schud ik het hoofd en roep, het licht is uitgedoofd. Het kwaad regeert en haat frustreert de vrede op aard en gunt de mens geen welbehagen. Dan dringt het klokgaaf tot mij door. God is niet dood, hij geeft gehoor. Hij keert het kwaad, zijn zorg bestaat, uit vrede op aard en in de mens een welbehagen. We zingen nu midden in de winternacht.
Laten we bidden. Hemelse Vader, wij danken u voor de geboorte van uw Zoon. Wij prijzen u omdat u naar ons omziet. Omdat u niet wil hebben dat wij leven in angst en wanhoop. Wij danken u dat uw Zoon geboren is. Laat ons dat vieren met een blij hart. Laten we echt blij zijn, omdat uw Zoon gekomen is uit liefde voor ons. Dat vragen wij u in Jezus' naam. Amen. Het verhaal wat ik jullie nu ga vertellen, dat speelt zich af zo rondom dit huis. Een huisje van hout ligt een beetje verscholen bij een zandweg in het land Rusland. Vandaar dat ik dit even opgezet heb. Het speelt zich af in een tijd die eigenlijk ook net zo goed onze tijd had kunnen wezen. Want het was weer eens oorlog. Het was weer eens een keer oorlog in het verre Rusland. En de hoofdrolspeelster uit het verhaal, Warenka, woont daar alleen. Alleen in dit houten huisje, wat zij vroeger samen met haar man had gebouwd. Maar haar man is al lang overleden. En ook haar 2 kinderen wonen al lang niet meer bij haar. Die zijn naar de grote steden vertrokken. En in die tijd had je geen telefoon. Je kon niet even een appje doen. Nee, als je iemand 1 keer weg was, dan was het maar een hele kleine kans dat je ooit je kinderen weer eens terugzag. Maar toch, Warenka verveelde zich helemaal niet. Eigenlijk nooit. Want zij was een wijze vrouw. En als er een kind werd geboren, in het dorp verderop, dan kwamen de mensen altijd aangelopen. Warenka, help ons alsjeblieft. Jij weet hoe het allemaal moet. En hoeveel kinderen zij wel niet op de wereld had geholpen. Het was haast niet meer te tellen. Want in die tijd waren er nog grote gezinnen. Grote gezinnen. Gezinnen van 8, 9, soms 10 kinderen. Maar in die grote gezinnen was ook heel vaak verdriet. Want veel van die kinderen, die haalden hun eerste, tweede of derde levensjaar niet. Dat was in die tijd heel gewoon. Warenka woonde daar alleen. Maar omdat zij zo vaak mensen hielp, had zij geen gebrek. Wanneer er weer een geboorte was, dan kreeg ze van alles aan eten en drinken mee. En ze kreeg vlees mee om te roken, boven in de schoorsteen. En er waren altijd wel mensen die haar wat gaven. Zij hoefde niet van honger om te komen, nee, helemaal niet. En zij kon zichzelf ook heel goed redden. Maar op een dag was ze net buiten om even wat stoepje aan te vegen. Hoorden ze allemaal lawaai. Hé, wat was dat? Er kwamen heel veel mensen aan. In karren. En ze hoorden gehinnik van paarden. Ze liep naar het zandweggetje wat vlak bij het huis was. Hé, dat is Iwan uit het dorp. En allemaal bekende mensen kwamen aan. En sommigen zeiden, Warenka, kom met ons mee. Er is oorlog, heb je dat niet gehoord? Die kanonnen daar in de verte. Kom mee, je kunt met ons meegaan. Stap op, we maken wel een plaatsje voor je vrij. Warenka schrok. Mee?
met die mensen. Haar huisje achterlaten. Hier waar ze altijd gewoond had. Met haar man en met haar kinderen. Hier waar ze de winters was. Waar ze de dieren te eten gaf. Doe maar, Warenka, kom maar mee. Hier, je kunt er best bij zitten. Nee, dacht Warenka. Ik doe het niet. Nee, gaan jullie maar. Ik blijf hier. En er zijn vast nog wel mensen in het dorp. En straks wordt er misschien weer een kind geboren. En als ik er niet bij ben, wat moet er dan gebeuren? Wie helpt die vrouw dan? Nee, ik blijf hier wel. Zou je dat nu echt wel doen, Warenka? Ja hoor, reis maar door, ga maar door. Zorg maar dat je in veiligheid komt. Maar ik ga niet mee, ik blijf hier. En toen eindelijk de hele stoet doorgereisd was, werd het weer stil. Nou, helemaal stil. Nou, Warenka opletten, hoorde ze in de verte. Boem. Boem. Ah, dat was het geluid. Het geluid van kanonnen in de verte. Ze had het onbewust wel eens gehoord, maar er niet ook acht op geslagen. Maar nu? Ze ging bij gauw haar huisje binnen. Even aanvegen. Ik dacht, oh, weet je wat? Laat mij het bos maar ingaan. Dan kan ik alvast wat extra hout sprokkelen. Stel je voor dat het echt oorlog wordt. Dan moet ik toch genoeg brandhout hebben. Ik heb wel veel, maar je weet niet wat er allemaal gebeurt. En laat me ook maar een mandje meenemen. Misschien vind ik onderweg nog wat paddenstoelen. Ja, het is wel bijna winter, maar wie weet. En zo ging Warenka het bos in. En ze zocht allemaal losse takken, die bond ze zo. En die bond ze zo op haar rug. Zoals vroeger de mensen wel vaker deden. En onderweg kwam ze hier en daar nog wat paddenstoelen tegen. En ze wist precies, die moet ik hebben en die niet. Nee, die is giftig. En zo sneed ze de goede paddenstoelen en deed ze in haar mandje. En toen ze na een lange dag met een gebogen rug bij haar huisje kwam, toen schrok ze een beetje. Daar zat iemand op de stoep. Piotr, wat doe jij hier? En waarom heb je die geit meegenomen? Oh, Warenka, mag ik hier alsjeblieft blijven? Het wordt donker en ik heb een geit en in het bos zijn wolven. Maar hoe kom jij hier nou? Jij woont hier helemaal niet in de buurt. Ja, maar de soldaten zijn bij mij rond geweest. Ze hebben mijn schapen en ganzen meegenomen en mijn huisje in de brand gestoken. Ik kon nog net ontsnappen. En ik heb de geit meegenomen, heb ik in ieder geval onderweg wat melk. Ach, ga maar naar binnen, zei Warenka. Ik kom er zo aan. Geef mij die geit maar. Ze pakte de geit aan zijn touw en bracht haar achter in het huisje in het hok, waar ze zelf ook nog een geit had. Ze bond haar vast, zodat de geiten geen ruzie kregen. En zo liep ze naar binnen. Vertel eens, Iwan. En Iwan had Piotr had heel wat te vertellen. De soldaten plotseling waren gekomen. Hij kwam net uit de stal en toen zag hij de eerste soldaten. En ze pakten en ze bleef hem maar vertellen en vertellen. Hou maar op, zei Warenka. Ik heb genoeg gehoord. Hier, ik zal hier wat eten klaarmaken. Op haar warme kacheltje had ze een pan met soep te staan. En ze pakte wat brood en sneed wat kaas en gaf hem aan Piotr. Zo, Piotr, hier is mijn schommelstoel, ga daar maar lekker in zitten. Je bent vast wel moe van een lange reis. En Piotr ging zitten. Hij at zijn soep op en zijn brood en zijn stuk kaas. Warenka pakte nog even een deken en legde die over de stoel heen, zodat hij wel lekker warm bleef. En zo hoorde ze al gauw gesnurk. Ze keek naar buiten, het werd al donker. Nee, de kanonnen waren opgehouden. Ze deed de deur dicht. En ze knielde nog even voor het schilderij, de icoon die ze van haar man gekregen had toen ze trouwden. Ze zei, oh Heer, alsjeblieft, zorg dat wij hier veilig zijn
Bouw alsjeblieft een muur om ons huis, zodat de soldaten ons niet kunnen vinden. Doe dat alsjeblieft, Heer. En toen ging ze op een matrasje naast de kachel liggen, zodat ze lekker warm de nacht inging. Ze kon niet goed slapen. Ze werd ze nu en dan wakker en dan luisterde ze. Maar ze hoorde niks. En dan viel ze weer even in slaap. 'S morgens vroeg werd ze al gauw wakker. Piotr lag nog luid te snurken. Maar zij kon de slaap niet vatten. Ze dacht, voordat de soldaten komen moet ik het bos toch nog in. Ik moet nog wat extra hout sprokkelen. Weet je wat? Ik maak alvast wat pap voor Piotr. Dan heeft hij dat alvast. En ze nam zelf ook al wat. En toen ging ze vlug met haar mantel aan en het mandje weer mee het bos in. Onderweg sprokkelden ze weer wat van die takken die door de wind van de bomen waren gevallen. Van het droge, dorre hout. Dat wilde goed branden. En dat had ze misschien wel nodig in de kachel. In ieder geval, ze kwam steeds dieper in het bos. En ineens schrok ze. Hé? Wat is dat nou? 2 benen. Met hele grote laarzen. Wat is dat nou? En ze hoorde ook nog gesnurk. Kom dichterbij. Oh, gelukkig. Dat is een jonge vent. En die ligt daar in die holle boom. En heeft zijn benen naar buiten gedaan. Hé, ik kan me beter maar wakker maken. Hé, wie ben jij? Hé, wakker worden. Wat moet je? Hé, wie ben jij? Weet je niet dat het oorlog is? Wie gaat er nog midden in het bos liggen? Oh, ik ben Stefan. Oh, en wie ben jij? Ik ben Warenka. Maar wat doe jij hier? Weet je niet dat het oorlog is? Ja, ik weet duivels zo goed dat het oorlog is. Ik kom uit de stad. De hele stad stond in brand. Ik kon nog net wat meenemen. Ik heb mijn schilderspullen meegenomen. En deze pot met een bloem erin. Ja, soms doe je heel onnozel. Wie neemt er nou een pot met een bloem mee als hij moet vluchten? Maar ja, als je bang bent, dan doe je soms hele gekke dingen. Maar mijn schilderspullen heb ik wel meegenomen. Weet je wat, zei Warenka, kom maar met mij mee. Ik heb ook al iemand. Piotr, die is al bij me. Maar kom maar rustig mee, dan kan ik je in ieder geval wat eten en drinken geven. En zo waren er al 2 personen in het huisje van Warenka. Zij gaf ze te eten en te drinken. En 's avonds vielen ze alle 2 al gauw in slaap. Maar Warenka, die kon niet slapen. Ze liep nog eens een keer om het huis heen. Ze keek even bij de geiten. Ja, die hebben genoeg te eten. Ze luisterde nog eens een keer. Nee, de kanonnen zijn stil. Gelukkig maar. Ze keek naar buiten. Ze dacht, zal ik het nog eens vragen? Ja, dat doe ik. Ze deed de deur achter zich dicht. Ze ging op haar knieën voor de mooie icoon, voor het mooie schilderij. En ze vouwde haar handen. O, lieve Heer, bouw alsjeblieft een muur om ons huisje, zodat de soldaten ons niet kunnen vinden. Bescherm ons alsjeblieft. Toen ging ze weer op haar matrasje liggen, naast de kachel. En ze sliep, weer onrustig. Dat kon ook niet, want er lagen nu 2 mannen naast haar in het hokje te snurken in haar huisje. Nou, dan slaap je moeilijk. In ieder geval, Warenka was het niet meer gewend. En de volgende morgen was ze alweer vroeg wakker. Ze dacht, laat mij maar wat pap maken en wat brood. Nieuw vers brood. En ze kneden het deeg. Ze deden deze me door. Ze deed het oventje open. En het begon nogal heel lekker te ruiken in het huis. Oh, de 2 mannen werden ook al gauw wakker. Oh, Warenka, wat ruikt het hier lekker. Ja, ik heb wat brood en ik heb ook koek klaargemaakt. Wacht maar even. Toen keek ze naar buiten. Hé,
Ze hoorden wat. Nee, het waren niet de dieren. Het waren ook niet de vogels. Ze hoorden wat. Ze hoorden een beetje. Er is toch geen huilend kind? Dat kan toch niet? 'S morgens vroeg op deze tijd een huilend kind. Ik vlug de deur open. En waarachtig, naast de deur zat een klein meisje. Met grote tranen in haar ogen, luid te snikken. Kind, wat doe je hier? Varenka deed de armen om haar heen. Vertel eens, wie ben jij? En wat doe je hier? Ik ben Bodula. En ik ben verdwaald. Verdwaald? Ja, ik ben mijn vader en moeder kwijtgeraakt. We zijn gevlucht uit de stad. En het rook hier zo lekker. En ik liep alleen in het bos en toen dacht ik, daar moet ik wezen. Waar het zo lekker ruikt. Maar ik durfde niet naar binnen te gaan. Ach, kind, kom maar. Kom maar mee naar binnen. Doe maar, wees maar niet bang. Er zijn wel meer mensen binnen. Kijk eens, Piotr. Kijk eens, Stefan. Wie ik hier heb. Bodula. Bodula durfde haast niet te zien. De grote tranen biggelden nog steeds bij haar wangen naar beneden. En Piotr pakte een grote zakdoek uit zijn zak. Zei, hier kind. Hij haalde de tranen weg. Wees maar niet bang. Kom maar lekker bij ons zitten. Kijk eens wat ik bij me heb. Piotr had niet alleen een geit, maar ook een balalaika meegenomen. Kijk eens, en hij deed het op de snaren. En hij tokkelde een liedje. En hij begon er zacht bij te zingen. En Stefan begon mee te zingen. En Bodula begon ook heel zacht mee te zingen en mee te neurien. En Warenka, ze kreeg een grote glimlach om haar gezicht. In al deze verdriet kan een lied vaak vrolijkheid brengen. En zo waren ze met z'n drieën, of eigenlijk met z'n vieren, de hele dag wat bezig. En ze zongen liedjes en er werd gegeten en gedronken. Maar als het stil was, hoorden ze de kanonnen steeds dichterbij komen. Oh, zei Piotr, morgen kunnen die soldaten hier wel eens in de buurt zijn. Oh, wat zullen we doen? Zullen we alsnog vluchten? We moeten het nog maar even aanzien, zei Warenka. Vluchten, dat kan altijd nog. En toen het weer avond werd en ze genoeg gegeten en gedronken hadden, deed Warenka nog wat extra hout op het vuur, zodat het lekker warm bleef in het huisje. Ze kwam weer binnen en ze knielde weer voor de icoon. Ze zei, alsjeblieft heer, ik durfde eigenlijk niet meer te vragen, maar zou u alsjeblieft vannacht een muur om ons huisje willen bouwen, zodat de soldaten ons niet kunnen vinden? Alsjeblieft heer, ik ben niet alleen, er zijn nog 3 mensen die uw hulp nodig hebben. Toen ging ze maar weer slapen. Midden in de nacht werd ze wakker. Nee, het was anders dan anders. Het was eigenlijk nog stiller. Stiller dan stil. Hoe kan het zo stil zijn? Zo heel stil. Ik hoor niks. Zelfs het ruisen van de takken niet. En de wind hoor ik niet. Hoe kan dit nou? Ze ging overeind. Ze deed de deur even open. En toen zag ze het. Het sneeuwde. Het sneeuwde heel hard. Dikke vlokken. Er was wel een halve meter sneeuw gekomen. Het sneeuwde en het bleef maar sneeuwen. Warenka deed vlug de deur weer dicht. Ze dacht, zou het nu toch? Zou toch die muur om mijn huis gebouwd worden? Toen ze de volgende morgen wakker werd en Piotr en Stefan en Bodula deden ze het raampje van de keuken open, maar ze zagen alleen maar wit.
Ze zagen het daglicht niet, alleen maar wit. Sneeuw, zei Piotr. Sneeuw, zei Stefan. Hij probeerde de deur open te doen, maar hij kon hem niet open krijgen. Het was dicht. Hé, ik hoor geluid, zei Piotr. Ik hoor stemmen. Ik hoor gehinnik van paarden. Op dat moment liep een grote groep soldaten over de zandweg die helemaal ondergesneeuwd was, bij het huisje langs, zonder dat te kunnen zien. Het was een lawaai, maar ja, door de sneeuw werd alles gedempt. En in het huisje zaten 4 mensen doodstil. Warenka durfde de kachel niet aan te doen, want ze was bang dat de rook misschien zou verraden dat hier een huisje was, waar warmte was. Dan zouden vast soldaten op afkomen. Ze hielden zich dood en doodstil. En pas lang, toen het laatste lawaai al een tijdje verdwenen was, durfden ze weer met elkaar te praten. Ik denk dat wij gered zijn, zei Piotr. Ik denk het ook, zei Stefan. De sneeuw heeft ons gered. Ja, zei Warenka. De sneeuw heeft ons gered. De muur is om ons huisje heen gebouwd eigenlijk. De sneeuw is gekomen. Wij zijn gered. Met vereende krachten konden ze de deur nog openmaken. En Piotr en Stefan, die schepten de sneeuw aan de kant. Om het huisje heen maakten ze een soort weggetje. Dan konden ze ook bij de geiten komen. En pas toen het weer lente werd, pas toen ging iedereen weer weg. De oorlog was afgelopen. En het duurde niet lang of de vader en moeder van Bodula kwamen langs. We hebben gehoord dat hier een kind was. Dat hier een kind is gekomen. Misschien is het een dochter. Is het onze dochter wel? En het was hun dochter. Ze waren hartstikke blij. Ze omarmden hun dochter en ze bedankten Warenka. En Piotr zei, het wordt tijd dat ik weer naar huis ga. Wie weet kan ik weer wat opbouwen. Hij nam zijn geit en hij vertrok weer. En hij bedankte Warenka nog. En Stefan, hij bleef nog wat langer. Ik blijf nog even. Want dit verhaal wil ik nooit weer vergeten. Hij was schilder. Hij schilderde op 3 schilderijen wat hij beleefd had. Zodat het verhaal altijd bewaard zou blijven. En het is bewaard gebleven. Daarom kon ik het jullie vanavond vertellen. Dat was het.
maar hoor. Lezen we nu het kerstverhaal uit Lucas 2, de versen 1 tot en met 20. Ja, dat verhaal van Teun, dat was misschien 1000 jaar geleden. Maar dit verhaal is 2025 jaar geleden. Dus nog een veel ouder verhaal. Hoor dan nu naar het woord van de Heer uit het Nieuwe Testament, uit het boek Lucas, hoofdstuk 2, de versen 1 tot en met 20. De geboorte van Jezus. In die tijd kondigde keizer Augustus een decreet af dat alle inwoners van het Rijk zich moesten laten inschrijven. Deze eerste volkstelling vond plaats tijdens het bewind van Quirinius over Syrië. Iedereen ging op weg om zich te laten inschrijven, ieder naar de plaats waar hij vandaan kwam. Jozef ging van de stad Nazareth in Galilea naar Judea, naar de stad van David die Bethlehem heet, aangezien hij van David afstamde om zich te laten inschrijven samen met Maria, zijn aanstaande vrouw, die zwanger was. Terwijl ze daar waren, brak de dag van haar bevalling aan en ze bracht een zoon ter wereld, haar eerstgeborene. Ze wikkelde hem in een doek en legde hem in een voederbak, omdat er voor hen geen plaats was in het nachtverblijf van de stad. Niet ver daar vandaan brachten herders de nacht door in het veld. Ze hielden de wacht bij hun kudde. Opeens stond er een engel van de Heer bij hen en werden ze omgeven door het stralende licht van de Heer, zodat ze hevig schrokken. De engel zei tegen hen: wees niet bang, want ik kom jullie goed nieuws brengen, dat het hele volk met grote vreugde zal vervullen. Vandaag is in de stad van David voor jullie een redder geboren. Hij is de Messias, de Heer. Dit zal voor jullie het teken zijn. Jullie zullen een pasgeboren kind vinden, dat in een doek gewikkeld in een voederbak ligt. En plotseling voegde zich bij de engel een groot hemelsleger, dat God prees met de woorden: eer aan God in de hoogste hemel en vrede op aarde voor alle mensen die hij lief heeft. Toen de engelen waren teruggegaan naar de hemel, zeiden de herders tegen elkaar: laten we naar Bethlehem gaan om met eigen ogen te zien wat er gebeurd is en wat de Heer ons bekend heeft gemaakt. Ze gingen meteen op weg en troffen Maria aan en Jozef en het kind dat in de voederbak lag. Toen ze het kind zagen, vertelden ze wat hun over dat kind was gezegd. Allen die het hoorden stonden verbaasd over wat de herders tegen hen zeiden. Maar Maria bewaarde al deze woorden in haar hart en bleef erover nadenken. De herders gingen terug, terwijl ze God loofden en prezen om alles wat ze gehoord en gezien hadden, precies zoals hun was gezegd. En dan zingen we nu weer een lied. Lied 483, versen 1 tot 3. Oh.
Zijn jullie wel eens naar een kerstconcert toe geweest? Deze tijd? Nee? Is niemand naar een concert rond kerst? Sommigen wel. Ik heb dit jaar dat niet. Maar ik heb het de voorgaande jaren heb ik dat wel gedaan. En er waren concerten bij. Die waren schitterend. Fantastisch. De harmonieën van de zangeressen en zangers. Het waren klassieke zangers, ze hadden geen microfoons, ze hadden niks. En die harmonieën waren prachtig. De muziek die klonk haast ruimtelijk. In een kerkgebouw en de akoestiek werkte ook mee. Het was zo'n bijzondere ervaring om dat mee te maken. Om zo'n fantastisch concert mee te maken door professionele zangers en zangeressen die elkaar haarfijn aanvoelden. En de muziek die was gemaakt, die was van het hoogste niveau. En het klonk fantastisch. Ik vergat alles. Ik vergat alle narigheid op de wereld. Het was prachtig. Het was zo mooi. Hemels. Hemels zou ik zeggen. Het klonk hemels. En ik denk dat die herders op het veld bij Bethlehem, dat die ook zoiets hebben meegemaakt. Maar dan leek het niet hemels. Het was hemels. Het waren echt hemelse wezens die zongen. Moet je eens voorstellen hoe het moet zijn geweest. Die herders houden de wacht bij de schapen bij Bethlehem. Als wij nou buiten op het veld zijn, dan is het altijd licht. Dan zien wij altijd de schijnsels van de steden in de verte. Maar toen niet. 2000 jaar geleden was er nog geen straatverlichting. Dus op het veld van Bethlehem was het aardedonker. En die herders zitten daar bij elkaar en ze wachten gewoon door de nacht. Een vuurtje. Zou er een vuurtje bij zijn geweest? Staat er niet in het verhaal, maar ik denk het wel. Klein beetje licht. En verder was het donker. Aardedonker. En dan ineens, licht, verschijnt er een engel, een hemels wezen. Kun je je voorstellen wat voor grote verandering dat was? Dus met stomheid geslagen. En dan zegt die engel, wees niet bang. Ik heb geweldig nieuws. Er is een kind voor jullie geboren. En jullie moeten het gaan zien. En hij is nog niet uitgesproken. Of misschien zong hij wel. Ik denk dat die engel zong. Want ineens komt er een heel groot hemels leger. Een geweldig koor. Van onafzienbare massa. En die voeren een geweldig lied uit. Zoals het in de hemel toegaat, zo ging het op aarde nu toe. En de herders waren daar getuigen van. Die waren daar getuigen van. Ik had daar wel even bij willen zijn. Ik had daar wel bij willen zijn. Want dat was nog veel mooier dan wat ik in die kerk gehoord heb. Nog veel mooier. Nog veel subliemer. Nog veel hemelser. Dat had ik mee willen maken. En dan wordt het weer donker. Engelen weg. Het is weer duister. Als je naar een prachtige voorstelling bent geweest. Ik denk dat van jullie sommigen ook wel een voorstelling hebben meegemaakt die jullie heel geraakt heeft. Een Soldaat van Oranje, zijn daar mensen geweest? Dat was prachtig. Dat was een fantastische voorstelling. Helemaal binnenste buiten kom je erbij vandaan. Helemaal binnenste buiten.
Prachtige voorstelling. Maar het is voorbij. En je probeert het vast te houden wat je hebt meegemaakt. Je probeert het goed te onthouden. Maar je kan het niet helpen. Je kan het niet helpen. Die herinnering vervaagt. Je weet steeds minder goed wat er gebeurd is. Je hebt het meegemaakt, maar wat er nou precies gezongen is, je weet het niet meer zo goed. Het is weer voorbij. En je was al die ellende vergeten die in het nieuws is. Maar die ellende komt toch weer terug, want het is er nog steeds. Die geruchten over oorlogen die we horen. Die oorlogen die aan de gang zijn. En je maakt je er zorgen om wat er allemaal gebeurt. Alles komt weer terug. En die voorstelling die wordt steeds minder belangrijk die je hebt meegemaakt. Die verdwijnt in het verleden. Ver in het verleden. En voor die herders, ze zijn weer terug in de donkere nacht. En keizer Augustus die heeft een bevel uitgevaardigd. En in Jeruzalem zit die koning Herodes. Ook geen fijne man. Ook iemand waarom je je zorgen kan maken wat hij allemaal doet. Maar wacht. Maar wacht. Er was iets. Er was iets. Die engel, die had iets gezegd. Er was een kind geboren. Er was een kind geboren. En dit was het teken. Het lag in doeken gewikkeld in een voederbak. En hij was onze redder. Hij was onze Messias. Hij is de mens door God gezonden om ons vrede te geven. Dat wij weer vrede zouden leren, wat echt vrede is. Vrede met elkaar. Hij was gekomen om ook de vrede van God ons te brengen. Dat we die in ons hart konden voelen. Daarvoor was hij gekomen, dat kind. Dat moesten ze gaan zien. En ze staan op. En ze gaan naar Bethlehem. En ze vinden het gewoon. En ze zien het kind. En dan ervaren ze die vrede van God. Ze ervaren het. Gods liefde. Het kind kijkt hen aan. En ze weten, God weet wie ik ben. Ik leef niet voor niks. Door dit kind weet ik dat. En dat geldt ook voor ons nu hier. Dat blijft. Daaraan kunnen we ons altijd vasthouden. Het ging niet om het engelenkoor. Daar ging het niet om. Het ging niet om die fantastische voorstelling. Maar het ging om iets kleins. Iets teers. Een kind. Geboren in deze nacht. Dat ons de vrede van God gaf. En dat geldt ook voor nu. En ook dat kunnen wij allemaal meenemen naar huis. Het geloof in een kind. Geboren voor ons, dat ons vrede geeft. Vrede van God. Rust. Ook op moeilijke momenten. Is dit kind er voor jou. Amen. En dan zingen we nu? Nee, is er nu? We zingen niet, want jullie zijn aan de beurt. Maar je kent mijn zaakbiljarren, hè? Ik wil even een stuk erbij wat we doen, je krijgt zaak. Wij praten soort net van tevoren nog als wat was Billy in, of iets in die richting. Maar het valt beschikken de Carol of the Shepherds. Dus dat is het feestje van de herders. En dat sluit eigenlijk perfect onder
zingen wij nu Eer on God in deze dagen. Laten we bidden. Hemelse Vader, dank u wel voor Jezus. Dat Hij geboren is in de nacht en dat Hij ons vrede geeft. Dank u wel daarvoor. We zijn heel blij met uw geschenk. Geef dat wij ook in Hem geloven. Geef dat de vrede die Hij is komen brengen ook neerdaalt in ons eigen hart. Dat wij dat kunnen voelen. Dat wij weten mogen, heel diep, dat Hij de echte vrede is. Dat Hij ons tot andere mensen maakt. Mensen die niet langer ruzie zoeken met elkaar, maar mensen die elkaar willen helpen. Goede God, maak ons tot leerlingen van Jezus, die als klein kind geboren werd in deze wereld. En dat kleine kind is wat wij vieren. Niet de grote engelenkoren, maar het kleine kind in een kribbe.
En wij buigen ons neer voor hem. En wij aanbidden uw Zoon. Op dit moment. En we zijn stil voor hem. Goede God, wij prijzen u, wij loven u in deze nacht voor deze grote gebeurtenis die voor altijd met ons meegaat. En dit alles bidden wij in naam van uw Zoon, Jezus Christus, geboren in deze nacht. Amen. Is er nu gelegenheid om uw gave te geven? En daarna zingen we het Ere zij God als slotlied van deze dienst. En dat zingen we dan staande.
Ik wil Wibbenus Jacobs hartelijk danken voor de medewerking aan dienst. Hartelijk dank. En ook meester Bontekoe voor zijn prachtige verhaal. Ga van hier in vrede met de zegen van onze God. De Heer zal jullie gelukkig maken en jullie beschermen. De Heer zal bij jullie zijn en voor jullie zorgen. De Heer zal aan jullie denken en jullie vrede geven. Amen.